Wat fijn dat jullie er allemaal zijn op deze zondagmiddag. Het is een mooie zondag. Het is toch wel winderig. Dus wat kan je beter doen als gezellig muziekje komen luisteren. Ik mag deze middag meezingen met de Westerschelde Big Band. En daar ben ik heel blij om. Want het is het een en ander wel veranderd. Ook voor de Westerschelde Big Band. Ben namelijk niet alleen de eerste die er vandaag meedoet. Maar, nou ja, meedoet. We hebben een nieuwe leider hier. En dat is meneer Philippe op de tenorsaxofoon. 1, 2, 3, 4. Wat vond je van het concert? Schitterend. Echt genieten. Ja. Kom je hier wel vaker? Ja. Absoluut. Er zijn altijd leuke dingen hier. Wat vindt u van het concert? Verrassend leuk. En de muziek spreekt hier speciaal aan? Niet bijzonder. Het is de eerste keer dat ik naar een big band ga. Ben je zelf ook muzikaal? Jazeker, ik speel piano. Van het concert? Leuk. En ik kijk naar mijn vader.
Speelt hij ook mee in het orkest? Ja, die speelt saxofoon. Heeft hij ook al een solo gedaan? Of? Nee, Dat komt misschien straks. weet ik niet, dat weet ik niet. Ik denk het niet, daar is hij niet zo van.
wil ik eventjes uw aandacht voor iemand die dit vanmiddag allemaal mogelijk gemaakt heeft. En dat is Maartje. Maartje, waar ben je? Wij willen jou even in het bloempje zetten. Even een geweldige organisatie. Dames en heren, dit is Maartje en die doet de demonstratie heel erg goed uit. Voor u en 1, 2, 3, en. heaven, I am in heaven, and my heart beats so that I can hardly speak. I seem to find the happiness that I receive. Dames en heren,